Na jarenlang de dag van de vrijwilliger op dezelfde wijze te hebben ingevuld, gooide Match de boel dit jaar rigoureus om. Met een quiz en een casinoavond werden zo'n 150 vrijwilligers bedankt voor hun bijdrage aan allerlei verenigingen. Ook was het dit jaar niet de vereniging, maar juist de vrijwilliger die in het zonnetje gezet werd. Ja, nou ja, het is venray en wat is dan leuker als mensen een pluim krijgen, dat we er dan ook gewoon de pluim van maken. Dat is een typische venrayse onderscheiding. We hebben een oproep gedaan bij de organisaties van heb je mensen waar je ontzettend blij mee bent, zet ze in het zonnetje en geef vooral de namen op en ook een onderbouwing van waarom. Daar komen de mooiste dingen uit tevoorschijn en eigenlijk vinden wij dat we dan niet moeten gaan kiezen, maar wij hebben gezegd die mensen krijgen gewoon allemaal een pluim. Dus zometeen echt verrassing. Dus op het moment dat de loco-burgemeester de naam afroept is het, ze weten het niet en dan krijgen ze ook daadwerkelijk een pluim, allemaal. De kennisquiz werd door de Springplank gewonnen. Zij waardeerden het initiatief zeer. Ja, geweldig. Super om te zien dat er zoveel vrijwilligers in venray zijn. Er zijn er vast nog wel meer. Maar ja, leuk. Jan Lone had de eer om de eerste exemplaren van de pluim uit te reiken aan 15 vrijwilligers. De onderscheiding werd gemaakt door deelnemers van de SGL. En laat zien hoe belangrijk en onmisbaar vrijwilligers zijn. Ja, ik denk dat dat een schot voor open doel is. We hebben ze gewoon nodig. Op het moment dat we geen vrijwilligers hebben, ja, dan kiept alles om. Dus we moeten gewoon heel blij mee zijn en we moeten dat koesteren. Ontzettend belangrijk, zonder kunnen we niet. Ja, komen nergens. De nieuwe opzet was voor Match geslaagd. Ja, ik vind het persoonlijk heel erg leuk als ik hier rondloop en zie hoe gezellig de mensen het hebben, hoe leuk ze met elkaar aan de praat zijn. Gewoon ze kunnen doen waar ze zin in hebben. Ze kunnen in het casino bezig zijn. Ze pakken af en toe een keer een borrel. De uitslag van de quiz hebben we net gehad. Dus het is gewoon heel relaxed en heel gezellig. En dat was de bedoeling. Het was een gezellige avond die tussendoor muzikaal werd opgeluisterd door vocalgroep Transparant.